Naaktslakken in zee zijn een stuk interessanter dan hun soortgenoten op land. Neem nou deze brede ringsprietslak. Zo kleurrijk zie je ze toch niet in je achtertuin. Ze hebben net hun eieren gelegd. Deze lijken erop, maar die zijn van de kleine vlokslak, een ander soort. Hij zoekt zijn eten in de voedselrijke bodem. De witgestreepte waaierslak zoekt het iets hogerop. Hierdoor moet hij zich wel schrap zetten zodra het weer gaat stromen. De gestippelde mosdierslak eet zijn buikje vol mosdiertjes. Terwijl de groene wierslak zich te goed doet aan de malse kopjes van dit roodwier. Deze twee bruine plooislakken hebben nu geen tijd om te eten. De satijnslak evenmin. Zij bouwen aan hun stamboom. Dit is de Millennium Wratslak, een soort die je niet snel over het hoofd ziet. In tegenstelling tot deze piepkleine knotsslak. Met zijn felle kleuren waarschuwt de harlekijnslak om hem niet op te eten. Het is een opvallende verschijning. De slanke rolsprietslak gebruikt de techniek van camouflage. Net als het wrattig tipje. In de papillen op zijn rug is te zien wat hij gegeten heeft. In de Noordzee leven ruim 70 verschillende zeenaaktslakken. En ze zijn stuk voor stuk bijzonder.